Hoi en leuk dat je kijkt naar Paardenpraat V. Vandaag wil ik voor jullie een video opnemen waarin ik twee oefeningen ga laten zien met balken. En ik was even aan het twijfelen over deze video, want ik wilde dus heel graag een huizen gezien op Funda video maken. Waarbij ik allemaal huizen heb gezien met paardenstallen, want wij gaan natuurlijk verhuizen, zie de video van vorige week. Ik heb allemaal huizen gezien met paardenstallen en ik wilde dat heel graag met jullie delen. En er waren super vette dingen bij, echt super vette dingen, maar vorige week zat ik ook al de hele tijd in de kantine en toen dacht ik, ja, misschien moet ik vandaag weer even wat met paarden moet doen. En dan kan ik volgende week die video maken met die funde huizen, want er zijn echt zo cool. Ik heb ook echt mijn droomhuis gevonden. Het is veel te duur en veel te ver weg, maar ik heb echt mijn droomhuis gevonden. Vandaag dus weer iets met paarden. En ik ga er nu even heen, want ze maken herrie. Hi Hallie. Hi. Hi. Oh, kusje, dankjewel. Hi. Kusje. Wij hebben dus sinds kort nieuw voer om uit te proberen. En dat bestaat uit een soort muesli en lucerne. Kijk, dit. En dat krijgen ze dan door elkaar heen. Dus dan zitten er die muesli-korreltjes, die zitten erin en die lucerne zit erin. En Parino, die gaat dan zo van de bovenkant die brokjes eten. Maar schuift dan in zijn ongeduld al die lucerne naar buiten. En elke dag, elk moment dat de deur van Hallie opengaat en hij staat binnen, dan direct schiet hij met zijn hoofd naar de grond. En als een soort snoerloze Dyson wordt dan alles hier opgezogen uit het gangpad. Ja. Hier moet ik dus nog even iets op verzinnen, want Parino die schuift dus gewoon alle stukjes uit ongeduld naar buiten. En Hallie die laat ze gewoon in zijn bak liggen. Maar ze doen er dus heel erg lang mee. Veel langer dan alleen maar brokjes. En het is heel erg gezond. Maar ja, het is natuurlijk niet de bedoeling dat de helft naar buiten wordt geschoven. Dus misschien dat ik iets moet maken of zo. Dat ik alleen hierdoor dat gat het voer kan doen. Dat ik het dan daarna kan laten zakken. En dat hij het niet meer naar buiten kan doen of zo. Maar daar moet ik dus nog heel even over nadenken. En ja, dit is dan, dit gebeurt er dan. Dit is dan, dit duurt echt een uur. Ik kan nu weggaan. Ik kan nu gaan eten. Ik kan koffie gaan drinken. Whatever. En dit duurt dan echt een uur. Het is nog ochtend, dus ze hebben net allemaal hun eten gekregen en ze gaan straks naar buiten of in de molen. Het is echt scheidweer. Echt scheidweer. Het heeft vannacht onwijs gestormd. Ik hoop ook, ik kom nu naar buiten. Ik hoop dat je me een beetje kunt horen met de wind. Het heeft vannacht echt mega gestormd en ik had dus vannacht een kat binnen bij ons en die wilde op bed slapen, maar die wilde halverwege de nacht naar buiten. Dus ze zat de mouwen voor de deur. Woep. En toen deed ik echt, nou, het was echt 3 uur 's nachts of zo, toen liet ik hem naar buiten. En de deur waaide gewoon uit mijn handen van de stormwind. De bak is ook nat. Ik ben nu in het bak. En ik hoor het lekker soppen. Daar ligt een plas. En wij hebben dus een drainage in de buitenbak. Dus dat zijn echt van die buizen die hier zo door de bak heen lopen. En dan kun je de pomp aanzetten en dan wordt al dat water zo weggezogen. En dat gaat dan gewoon het land op. Maar als wij in de buitenbak echt plassen hebben, dan is het wel echt ernstig geweest hoor. Want dat gebeurt echt bijna nooit. Dan heeft het echt heel veel geregend. Eel, ik loop zo door een modder hier. Er zit ook een gat in mijn schoen, dus ik krijg ook natte sokken nu. Vandaag dus 2 oefeningen met balken. En je kunt natuurlijk van balken een hindernis bouwen en dan kun je er overheen springen. Maar je kunt ook allerlei andere oefeningetjes doen met balkjes. En ik wil dat er vandaag 2 laten zien. Je kunt echt duizenden oefeningen doen met balkjes. Er zijn ook echt trainers die kunnen er super goed aan mee werken. En elke dag trainen ze hun dressuurpaarden, springpaarden, alles met balkjes. Maar ik kan het niet heel erg goed. Dus ik ga de 2 oefeningen laten zien die ik zelf het meest gebruik. Maar er zijn echt nog veel meer. En misschien dat ik een keer een video moet maken met iemand die dat heel erg goed kan. En dat we dan heel veel oefeningen gaan laten zien. Ik heb nu van die balken. En dat zijn deze. Ik heb 3 gele en 3 blauwe. En dit is dus, als je hier op gaat staan. Kijk. Dit is dus flexibel. Dus dit is echt helemaal, je kunt het helemaal indrukken. Het is helemaal zacht, kijk. Dus als je paard hierop gaat staan, per ongeluk. Dus als je echt een lomp paard hebt. Nou, dat heb ik, want Halloween is echt lomp. En hij gaat hier per ongeluk opstaan. Dan valt hij ook niet. Hij kan ook niet zwikken of zo. Dus het is een hele veilige oplossing. En ik had het er even over met Tim, de springruiter die hier staat. Waar ik een paar video's mee heb gemaakt. En die zei, we gebruiken dit zelf heel erg veel ook als balkje voor de hindernis.
Want als ze dan net niet helemaal lekker uitkomen of zo, dan is het niet heel erg als ze er een keer op gaan staan. Ja, dus ik heb deze balk. Ik heb ze nu een paar weken en ik heb allerlei dingen ermee geprobeerd. Ik heb er ook mee gelongeerd. Gaat ook supergoed. Leg ik ze gewoon daar in de longering en dan kan ik gewoon overheen longeren. Gaat echt supergoed. En ik heb ze nu hier liggen omdat ik ze dus eergisteren heb gebruikt voor twee oefeningen. Diezelfde die ik nu dus aan jullie wil laten zien. Maar ik zie wel dat iemand anders ermee gespeeld heeft, want het ligt niet meer zoals het was. Dus ik ga het eerst even goed leggen. De eerste oefening die ik wil laten zien is voor in draf. Die kan ook in stap. En de tweede oefening die ik wil laten zien is in galop. En we gaan even beginnen met de eerste. En dit zul je waarschijnlijk wel kennen. En dat zijn de gewone klassieke cavaletti draven. Maar hier kun je dus echt eindeloos mee variëren. Cavaletti zijn balken op de grond. En je kunt dan balken echt direct op de grond leggen. Maar je hebt ze ook met een hele kleine standaard. En dan zitten ze ongeveer zo'n stukje van de grond. En dan moet je paard zijn benen wat hoger optillen. En bij cavaletti draven is het de bedoeling dat je een lijntje met balken legt. Dat je recht over het midden aankomt. En dat je zo je paard netjes hier overheen laat lopen. Het idee ervan is dat je handigheid kunt oefenen bij je paard. Dus echt coördinatie en aansturing. Want hij moet natuurlijk heel goed kijken en heel precies zijn benen neerzetten om niet te struikelen over een balkje of precies over een balkje te vallen. En je kunt hier ook mee spelen met afstand, zodat je paard zijn benen verder uit elkaar moet zetten of hoger moet optrekken. Dus het is echt een soort gymnastiek oefening. Wat ik nu heb gedaan is ik heb een lijntje gelegd, een heel lijntje op drafafstand. En voor mij is de drafafstand voor Halloween is echt Halloween is een heel groot paard, heel groot. En dan leg ik de afstand altijd op een grote pas. Dus echt, dan ga ik gewoon zo staan. Dan zet ik een grote pas en dan doe ik er nog een voet bij. En daar leg ik dan mijn volgende balk neer. En dan leg ik hem daar neer en dan is het een grote pas plus nog een voet. En daar leg ik dan mijn volgende balk neer. En ik heb gemerkt dat dat eigenlijk de juiste afstand is als ik gewoon met een beetje een aardig tempo wil draven. En door ze dus verder uit elkaar te leggen, moet hij verder strekken. Moet hij zijn been verder wegzetten om echt er overheen te kunnen komen. Andersom werkt het ook. Je kunt ze ook wat dichter bij elkaar leggen. Dus bijvoorbeeld een voetje minder. Maar dan moet je er rekening mee houden als je er overheen wil draven, dat je dan niet zo hard kan. Dan moet je echt een beetje terugkomen in tempo. En dan moet je paard echt wat meer verzameld en wat meer heftig om er overheen te kunnen. Dan moet hij dus wat vluggere, kleinere pasjes maken. En dat is dus echt een supergoeie oefening. Dat strekken en dat terugkomen. Dus die kleinere pasjes. Voor de coördinatie en voor de handigheid en voor de balans. En ik vind het echt heel erg leuk om te doen. Als je dit nog nooit gedaan hebt, dan zou ik niet beginnen met een heel lijntje van 6 balken. Maar dan zou ik eerst beginnen met gewoon eventjes eentje, totdat je paard eraan gewend is. Dan kun je er 2 doen, dan kun je er 3 doen en zo kun je het lijntje afmaken. Wat je ook kunt doen, als je niet zo heel erg veel zin hebt om heel de tijd maar met die balkjes te slepen. En je wil gewoon even, nou, 2 of 3 keer even een balkje proberen voordat je aan zo'n lijntje begint. Dan kun je een balk nemen en die trek je dan een beetje opzij, zo, en dan een stukje verderop doe je er nog eentje, deze bijvoorbeeld, die trek je dan een beetje opzij, zo, kijk, en dan heb je hem nu in deze opstelling liggen. En als je nu hier rijdt, dan heb je die 2 losse balkjes. En als je een stukje opschuift en je gaat hier rijden, dan heb je dat hele lijntje van 6. En zo kun je dat nog veel meer doen. Je kan nog meer balkjes in- en uitschuiven. En dan kun je dus in 1 opstelling verschillende afstanden creëren. Het makkelijkste om dit te doen, vind ik, is samen met je instructeur of met iemand die heel goed kan springen. Want die kan dan gewoon even een beetje meekijken van oké, moeten ze nog verder weg? Moeten ze nog dichter bij elkaar? Wil je dat ik ze even anders leg, ergens op een andere plek? Maar ook dat iemand kan zien van, oh wacht even, je paard draaft ongeveer zo en zo. En als hij over de balkjes gaat, ik zie dat hij eigenlijk nog wel wat verder kan. En dan kunnen ze nog wat verder uit elkaar of wat minder ver uit elkaar. Dat is het makkelijkste, want anders dan moet je ook elke keer afstappen. Ja, dat kan wel, maar is misschien een beetje ingewikkeld. Dus dit is een hele leuke oefening om te doen. Die kan trouwens ook in stap.
dan moet je ze wel wat dichter bij elkaar leggen. Dan doe ik meestal, begin ik meestal met een kleine pas. En dan leg ik het bakje neer. En dan weer een kleine pas en leg ik het bakje neer. En dan is het heel even kijken en aanvoelen hoe groot je paard nog kan stappen. En hoe ver die zijn been nog kan wegzetten voor je ruimte en je afstand. Twee laatste belangrijke dingetjes om te vertellen. Vroeger toen ik springles had, toen moesten we ook altijd dit soort dingen doen. En dan mochten we altijd kiezen of we wilden licht rijden of dat we wilden een verlichte zit wilden doen. Dus de verlichte zit is dat die houding die je aanneemt als je over een hindernis gaat. En daar kun je ook een beetje over nadenken en mee spelen. Ik heb het allebei gedaan en als je dus blijft licht rijden, dan is dat voor jezelf vaak wat makkelijker. Maar ik heb ook heel veel in de verlichte zit gedaan. En dat is heel goed voor je eigen balans. En daarmee ontlast je ook de rug van je paard. Maar het is natuurlijk wel wat wiebeliger. Dus het vraagt wel wat meer van jezelf. Dus je kunt daarmee spelen. De ene keer een keer licht rijden doen. De andere keer een keertje verlichte zit doen. Het laatste wat heel erg belangrijk is als je dit soort dingen gaat doen, is dat je tijdens het rijden je paard een klein beetje de ruimte geeft om te kijken naar die balkjes. Want als je hem echt, stel je voor, je hebt hem echt helemaal, je hebt echt een perfect dressuurpaard, helemaal netjes opgericht, dan kan hij niet meer zo heel goed naar de grond kijken. Dus het is wel belangrijk dat je hem, je hoeft niet al je teugels los te gooien, maar wel dat je een heel klein beetje hand meegeeft en dat als hij wil kijken waar hij zijn benen moet zetten, dat hij een klein beetje kan kijken waar hij heen moet. Deze tweede oefening is een oefening die ik eigenlijk alleen maar gebruik in galop. Maar hij zou ook in stap of in draf kunnen. En het is een soort dubbele oefening. Want je kan met deze opstelling twee verschillende dingen doen. En ik ga nu even laten zien wat het precies is. Ik heb met balken een soort tunnel gebouwd. Dus ik heb de balken op een bepaalde afstand van elkaar heb ik zo neergelegd. En dan heb ik een beetje ruimte ertussen gelaten. En dan nog een paar. En dan nog een paar. En als je dan hier aan het begin gaat staan, dan is het echt een rechte tunnel, daar zo naar de zee toe. Dus dit is allemaal dezelfde afstand en dit is helemaal recht. Een van de moeilijkste dingen van paardrijden en van dressuurrijden is, hoe stom het ook klinkt, recht uitrijden. Elk paard heeft een soort voorkeurskant, net als dat je zelf ook links en rechts bent. En echt recht uitrijden met gelijke druk op twee teugels en gelijke druk op twee beugels en gelijke druk op allebei je zitbeenknobbels is heel moeilijk. En je voelt heel vaak dat als je echt recht uit over de middenlijn wil, je hebt zo vaak een slingertje of dat je voelt van oh, ik ga eigenlijk een beetje die kant op, ook oh, ga eigenlijk een beetje die kant op. En recht uitrijden is gewoon echt heel erg moeilijk. Deze lijn hier precies tussendoor komt dus precies uit op de zee en komt precies bij de A vandaan. En wat je hiermee kan doen is je AC-lijn oefenen. Dus echt als je gaat wedstrijd rijden kun je het binnenkomen oefenen. Dus dan kom je hier echt binnen en dan rij je hier zo precies door het midden. Dat is een beetje een hulp. Je kunt ze ook nog wat verder uit elkaar leggen. Dus dat je bijvoorbeeld één setje hier legt en eentje in het midden waar je dan bijvoorbeeld moet halt houden op de X. En dan eentje nog een beetje verder weg. Dat zou ook nog kunnen. Halt houden op X is trouwens echt een goeie. Dat ga ik van de week een keer doen. Je kunt het gangetje ook ergens anders leggen. Het hoeft natuurlijk niet per se op de AC-lijn te zijn. Het kan ook gewoon hier zijn op de 5 meter lijn of bijvoorbeeld op de binnenhoefslag. En dit tunneltje helpt je om echt recht te rijden. En geeft je een beetje steun links en rechts. Ook al is het maar gewoon alleen maar van een balk. Wat ik dus heel vaak doe met deze tunnel is mijn galopwissels tussen rijden. Dus dan kom ik gewoon aangereden en nu ligt het toevallig op de AC-lijn, maar ik kan het ook een stukje opschuiven. Dan kom ik aangereden en dan zorg ik dat ik zo recht mogelijk tussen die balken doorga in die tunnel. En dan ga ik daar mijn galopwissels oefenen. En dan weet ik zeker dat ik een soort hulpmiddel heb om mijn paard echt zo recht mogelijk te houden. En mijn galopwissels gaan over aan de bakrand gaan die eigenlijk heel erg goed. Want dan heb je een soort van hulp om echt recht te zijn. Maar het is super moeilijk als je dat moet doen terwijl je van hand gaat veranderen. Dus echt van daar naar daar. Want dan moet je dus echt kaarsrecht rijden, echt die kant op, van de hoek naar de hoek toe. En dat is niet alleen een kaarsrechte lijn, maar het is ook nog een diagonaal. Kijk, het is niet dat je echt recht die kant op moet, maar je moet schuin die kant op. En dat is onwijs moeilijk om dan echt je paard recht te houden en dan moet je ook nog al die galopwissels doen. Dus ik ben ze heel veel aan het oefenen langs de rand, dus echt langs de rand op de binnenhoefslag en in zo'n tunneltje. En ik doe dat dan nu eerst nog eventjes rechtuit en straks ga ik ook een keer zo'n tunneltje bouwen. Dus echt hier zo bij het van hand veranderen op de diagonaal.
Oké, het gaat nu regenen. Heel fijn dit. Echt heel, heel prettig. Ik moet alleen nog even iets vertellen over het poortje en over hoe dicht je het bij elkaar legt. Dit is dus echt heel wijd. En als je hier net mee gaat beginnen, dan is een stukje wijder vaak het prettigst. Want dan kan je paard er ook nog een beetje aan wennen. Maar ik heb ze ondertussen best wel dicht bij elkaar. En dat is dan ook het moeilijkst. Want als ze dus wat wijder liggen, dus wat verder van elkaar vandaan, dan kun je nog een beetje smokkelen. Dan kun je nog een heel klein beetje slingeren. Maar hoe dichter je ze bij elkaar legt, hoe rechter je paard moet zijn. Dus ik heb ze van de week zo gelegd. En dit is echt, ja, dit is een klein pasje. En hier ben ik toen tussen gaan galopperen. En als ik dan een galopwissel moet maken, dan moet die echt kaarsrecht zijn, want hij kan niet naar links en hij kan niet naar rechts. En dit werkt dus echt super goed en ik vind het echt een hele leuke oefening. Het regent ondertussen keihard en de camera wordt nat. En ik word nat. Ik wil warme chocomel. Oké, ik ben weer binnen. Ik weet niet, ik zie echt 1000 druppels op het schermpje. Ik weet niet of jullie ook allerlei druppeltjes zien, maar het is dus heel erg hard geregend. Dus ik ben echt net op tijd klaar. Ik hoop dat jullie dit een interessant iets vinden. Als je zelf ook nog leuke oefeningen hebt met balkjes, laat me dan zeker weten, want ik ben echt helemaal on a roll en enthousiast met mijn balken. Ik had vroeger trouwens echt een heel goed boek en er stonden volgens mij 101 oefeningen in met balkjes of zo. Ik moet dat eens opzoeken, want dat is echt heel erg leuk om te doen. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Laat me weten in de reacties hoe en wat met jullie ideeën voor balkjes en oefeningen. En ik zie jullie volgende week weer. Doei!